Happy birthday. Wat zeggen we in het Nederlands? Happy birthday. Zeg ik gelukkige verjaardag. Gelukkige hackjack. Oh, dat is goed gezegd, Christje. Kun jij dat ook zeggen, Milen? Gelukkige. Gelukkige verjaardag. Wil je een keer met oma praten op Skype? Ja? Ja, maar oma is niet thuis precies, hè? Is oma thuis? Nee. Nee? Nou, dan gaan we een keer zwaaien en gaan we nog een keer gelukkige verjaardag zeggen, hè? Zeg een keer gelukkige verjaardag, Happy birthday. oma. Oei. Kun je dat ook zeggen zonder je tutor, Christian? Gelukkige haardag. Ja, dat is flink. Ja, Hey. zwaai een keer naar oma. Ik weet 2 handjes. Ja, 2 handjes. Tot de volgende keer, oma. Zijn een keer salutjes. Zijn een keer salutjes zonder je tutor te geven. Nou. Zijn een keer salutjes. I thought we were getting our Smurfs. When will we get our Smurfs? Hè? Oma zal je smurfen wel opsturen als ze toe komt. Zijn een keer salutjes, When will oma. they come? I want mine.